Dag lieve student, welkom bij een nieuwe video en de video van vandaag gaat over om te. Dit is een combinatie van woorden die veel studenten moeilijk vinden, dus vandaag gaan we samen kijken hoe jij deze gebruikt. En ik heb deze video gemaakt om jou dit uit te leggen. Dat is al moeilijk. Kom, we beginnen bij het begin. Lieve student, weet jij ook dat ik een podcast heb voor niveaus A2 en niveau B1? Jij moet heel veel luisteren en nog meer luisteren. Dus ga alsjeblieft luisteren naar mijn podcast op Spotify. En wil jij alle afleveringen en de moeilijke woorden en de scripts en oefeningen, dan kun jij je voor €5 per maand op Patreon abonneren. De link staat in de beschrijving. Om te gaat over, met welk doel jij iets doet. Ja, waarom jij iets doet, maar hiervoor gebruik ik waarvoor. Waarvoor gaat meer over het doel. Wat ga je doen? Ik ga naar de sportschool. Waarvoor ga je naar de sportschool? Ik ga naar de sportschool om te sporten. Dat is mijn doel. Dat ga ik daar doen. En wat gaat ze doen? Ze gaat naar huis. Waarvoor gaat ze naar huis? Met welk doel? Wat gaat ze daar doen? Ze gaat naar huis om te douchen. Dus om te, daarna komt het werkwoord. Ik ga naar huis om te slapen. Ze ligt in bed om te slapen. Dus ik ga naar huis om te eten. Ze ligt in haar bed om te slapen. Hij is op school om te studeren, hoop ik. En we kopen een boek om te studeren of om te lezen. En ik gebruik mijn telefoon om te bellen. En je ziet, het werkwoord komt na om te. Maar nu gaan we een beetje extra informatie geven. Er komt extra informatie, niet alleen het werkwoord. Wat ga je doen? Ik ga naar de supermarkt. Waarom of waarvoor ga je naar de supermarkt? Ik ga naar de supermarkt om brood te kopen. Nog een voorbeeld. Wat gaan jullie doen? Wij gaan naar de keuken. Waarom gaan jullie naar de keuken? Wij gaan naar de keuken om pasta te koken. Dus je ziet, deze extra informatie, wat jij gaat kopen, wat jij gaat koken, brood, pasta, gaat tussen om en te. Ik ga naar de keuken om pasta te koken. Te gaat bij het werkwoord. En ja, als ik zeg, waarom ga je naar huis? Kun jij zeggen, ik ga naar huis om te douchen. Jij kan alles in een hele zin zetten. Of jij kan het korter maken, simpeler. Waarom ga je naar huis? Om te douchen. Waarom ga je naar school? Om te leren. Waarom koop je een boek? Om te lezen. Waarom drink je thee? Om te ontspannen. Waarom kook je pasta? Om te eten. En waarom werk jij? Ik werk om geld te verdienen. En daar heb je een extra woord nodig, hè? Om te verdienen, om geld te verdienen. En waarom studeer je Nederlands? Om beter te worden, om beter te kunnen communiceren. 2 werkwoorden, kan ook. En waarom spaar je geld? Om volgend jaar een nieuwe motor te kopen. En ja, je kunt veel informatie zetten tussen om en te. Bijvoorbeeld, zij gaat naar huis om die nieuwe film te kijken. Ik eet een salade om dit jaar een beetje gezonder te worden. En we gaan naar de stad om met onze vrienden naar een restaurant te gaan. Maar de structuur blijft hetzelfde, om informatie te doen. Te werkwoord. Nu, een oefening voor jou om te doen. Ik geef je even een minuut. Zet de video misschien op pauze. Dan kun jij rustig de oefening doen. Dan wacht ik even. 3, 2, 1. We fietsen naar de stad om nieuwe schoenen te kopen. Ik ga vroeg slapen om morgen veel energie te hebben. Ze gaat naar school om veel nieuwe Nederlandse woorden te leren. En hij eet minder om
een paar kilo af te vallen. En afvallen betekent minder zwaar te worden, minder kilo's te hebben. En dit werkwoord afvallen is scheidbaar. Af te vallen, dat is misschien moeilijk, maar kijk naar een video over scheidbare werkwoorden. Dan zul je het vast begrijpen. En ik zei al eerder dat het een beetje lijkt op omdat. En wat is nu het verschil tussen om te en omdat? Om te gaat over een doel. Jij wil iets bereiken. Waarom doe je dit? Waarom eet jij? Ik eet om energie te hebben. Met welk doel fiets jij? Ik fiets om gezond te blijven. Omdat gaat over een reden. Je geeft een verklaring waarom jij iets doet. Waarom eet jij? Omdat ik honger heb. En ik fiets omdat ik geen auto heb. Dat is niet het doel, geen auto te hebben. Nee, dat is de reden. Dat is in het verleden. Jouw doel komt later. Omdat jij geen auto had en nog steeds niet hebt, kun jij alleen fietsen. Maar jij wil ook later gezond zijn, dus jij fietst om gezond te blijven, om gezond te zijn. Maar soms is het hetzelfde. Soms vallen deze dingen samen. Want ik ga naar de supermarkt om boodschappen te doen. Dat is het doel waarom jij naar de supermarkt gaat. Dat ga je daar doen, boodschappen. Maar als ik zeg, ik ga naar de supermarkt omdat ik boodschappen moet doen. Ja, dat is zo'n klein verschil dat het niet belangrijk is. Jij kunt allebei gebruiken. En laten we kijken of jij het verschil kan zien. Ik tel weer tot 3. Jij maakt de opdracht weer. En daarna help ik jou. Dus zet de video op pauze en maak de opdracht. 3, 2, 1. Ik maak mijn huiswerk omdat het moet van de docent. En ik maak huiswerk om Nederlands te leren. Dat wil ik, dat is mijn doel. En ze gaat naar huis om te slapen. Maar ze gaat ook naar huis omdat ze moe is. Dat is de reden. Hij leest een boek omdat hij het interessant vindt. Maar hij leest ook een boek om te ontspannen. En nu jij dit goed begrijpt, hoop ik dat jij een beetje kunt ontspannen. Wil je nog meer oefenen? Doe dan ook de Kahoot online. Die heb ik gemaakt voor jou. Veel plezier. Kom eens luisteren naar de podcast. En tot volgende week. Doei!